Goeie. Goedemiddag. Wil het een beetje? Nee, Nee. nee. Dat wordt weer hongerlijden vanavond. Ja? Zeker weten. Ach, het is er mooi weer bij. Hè? Dat scheelt. Dat scheelt. Maar we vissen wel op? Witvis, voortjes. Ja, kijk eens even. Haha. Shit. Niet is mogelijk, hè? Nou, die gaat dus de pan niet in. Nee. Jammer. Oh, geen wonder, want de haak is afgebroken. Goedemiddag. Ook dat nog? Ja. Nou ja, geen ramp. Je hebt meer. We hebben meer. Maar hoe je Nederland visken? Ja. Doe het vaker? Normaal, heel vaak. Alleen de laatste tijd helemaal niet. Nee. Nee. Nee, we mogen geen wedstrijden meer vissen, hè? Oké. Oh, je bent echt fanatieke Ik visser? ben echt een fanatieke visser, ja. Het wedstrijdvissen ken ik net. Het wedstrijdvissen Nee, ken nee, ik nee, net. nee, nee. Tot 1 september mogen wij niet vissen. Oké, want visken kan op zich toch wel Ja, je kan, meter. precies. Ja, nee, maar we mogen niet vissen. Er wordt geen wedstrijd gevist. Oké. Plus erbij komt dus normaliter dag. Kom je 's morgens samen bij elkaar met in een café. Ja, die zit ook op slot. Dus ook geen koffie 's morgens. Einde. Ja. Heel goed. Ja, mis je dat ik? Ja, eigenlijk wel. Het is een bepaalde, ja, vriendenclubje. Een meer oude clubje vaak. Hè? Dan kan een beetje in de sheik zetten en zo. Ja. Ja, dat mis je dan op een gegeven moment de vrijheid. Ja, iedereen. Plus erbij, mijn kameraad, die hebben ze dus voor 14 dagen terug even de galmblaas afgehaald. Dus die mis ik ook. Die is ook even van de wereld op dit moment. Dus, ja, goed. Maar voor mij show je dan nog wel. Ja. Maar je zal nou een nieuw haakje heljen? Nee, Oh. ik ben een ander topje. Oh, aan de topje. Ik ben te laag om een ander haak aan te zetten. Maar waar win je ook? In Roden, het mooiste dorpje van het Drenthe, hè? Ik ben benieuwd of we nog een visstick krijgen. Ja, Joep. dat zeg ik. Ja, er wordt geen vetpot vandaag. Mag je dan wel thuis komen? Jawel. Als ik met vis dus kom, wat rustig goed. Kijk eens aan. Nog weer zo'n dikke. Ik was vorige week in een zo'n ding, een tuincentrum aan de Houlen. En daar stond ik even bij een bakkie te kijken waar vissen in zwom. Ik zeg tegen die verkoper, ik zeg, mijn god, ik zeg, daar kan ik wel 2 dagen van eten van dat ene ding. Hij zegt, dat wordt duur eten. Hij zegt, maar dat wordt €375 per keer. Dan zwom een kooikarper in €750 voor één visie. Ja, dat ja.